Dit gebouw op het Jereveen moet de locatie worden voor een arbeidsmigrantenhotel. Juist er weer een informatiegeerkomsten van de buurt. Daar blikken dat omwenners nog wel een soort vragen hebben. Zoals Sonja Keuning, die er dichtbij wennet en werkt. Nou ja, informeren is een groot woord, want er stonden wat mensen, maar die zeiden helemaal niks. Je moest zelf op ze afstappen en als je vragen had, kon je dat stellen. En er hingen wat tekeningen van hoe het er binnenuit zou moeten zien. Maar ja, wat boeit het mij nou waar die lui hun douche krijgen? Dat maakt toch niet uit? De gemeente Jereveen, zelfs voorstander van zijn hotel, is slim teleurgesteld in de presentatie van de projectontwikkelder. Wij gaan ons als college dan ook beraden of dit de partij is waarmee we verder willen. Als we kijken naar de avond, ik kwam hier binnen, ik plakte met mijn voeten aan de grond vast, zo smerig was het. De medewerkers hadden geen kaartjes op met hun naam. De koffie was lauw, de sfeer was gespannen. En natuurlijk, bij een onderwerp als arbeidsmigranten heb je altijd een gespannen sfeer. Maar de organisatie was dusdanig belabberd dat je moet afvragen of we met deze projectontwikkelaar überhaupt een bestemmingsplanwijziging willen doorlopen. De gemeente beleidt op korte termijn een informatiegeerkomsten. De buurt is intussen begonnen met een petitie. Omwenners zorgen de komst van de arbeidsmigranten net zitten. Ik denk niet dat het hier in de buurt gewoon past. Het is gewoon een rustige buurt. Er lopen hier ook veel kinderen rond. Het is een kindvriendelijke buurt. Daarnaast alle bedrijven die eromheen zitten. Ja, gaan ze ook voor overlast zorgen? En hoe gaan ze dat inbeperken? De kamertjes worden vrij klein. Wat gaan ze in hun vrije tijd doen? Verwacht je een brutto overlast voor de week. En ik voor parkeerderij.